Een belangrijke wethouderspost binnenslepen is één, maar dan moet je er ook naar gedragen. Ja, uiteindelijk ben ik natuurlijk eindverantwoordelijk over het geld. Maar als ik als een soort potentaat over de gang ga lopen, dan denk ik niet dat ik heel veel bereik. En verder in deze Zeeland nu vandaag. Boeren laten nog één keer van zich horen. En wat doen deze grijze bollen en bankstellen in Middelburg? Goedenavond. Als je afgaat op de wethoudersposten in de 13 Zeeuwse gemeenten, zijn het niet de lokale partijen die hun verkiezingsresultaten het best hebben verzilverd. Maar zijn de SGP en de ChristenUnie de grote winnaars van de gemeenteraadsverkiezingen van 4 maanden geleden. Dat blijkt uit een inventarisatie van Omroep Zeeland. We keken naar de belangrijke portefeuilles ruimtelijke ordening. Hoe deel je de omgeving in? Woningbouw, een heikel vraagstuk nu. We keken naar de WMO, de zorg. En wie is de eerste loco-burgemeester? En daarnaast is er misschien wel de belangrijkste portefeuille, financiën. Die maak je een machtig bestuurder. Heel zwaar, een echte sleutelportefeuille is financiën. Want bijna alles wat je als gemeente bedenkt, dat kost geld. En wie de portemonnee in handen heeft, die heeft daarmee meer zeggenschap dan de ander. Het gaat dus niet om hoeveel, maar om welke wethouderszetels. Kijk naar Middelburg, naar D66-wethouder Rutger Schoones daar. D66 werd niet de grootste tijdens de raadsverkiezingen in maart. Dat werd PvdA GroenLinks. Maar toch heeft Schoones 3 van de 5 belangrijke portefeuilles in handen. Wonen, ruimtelijke ordening en die belangrijke post financiën. Ja, uiteindelijk ben ik natuurlijk eindverantwoordelijk over het geld. Maar als ik als een soort potentaat over de gang ga lopen, dan denk ik niet dat ik heel veel bereik. Dus uiteindelijk gaan we in goed overleg kijken waar we het geld aan gaan besteden. En dan Terneuzen. Frank van Hullen van Top Gemeentebelangen heeft als enige in Zeeland 4 van de 5 belangrijke portefeuilles in handen. Financiën, wonen, ruimtelijke ordening en hij is eerste loco-burgemeester. Druk je dan andere bestuurders, andere partijen niet weg? Nee, dat doen we zeker niet. U weet zelf ook, als je kijkt in de begroting van hoeveel programma's er zijn en waar dan portefeuilles bij horen, dan zie je dat je met die 4 toch nog maar een beperkt deel van de portefeuilles beheert, om het zo te zeggen, of in ieder geval verantwoordelijk voor bent. Ik realiseer me dat elke portefeuillehouder toch even langs de afdeling financiën moet. Dat bent u, hè? Dat ben ik, maar aan de andere kant is dat ook weer collegiaal bestuur. Maar nogmaals, ik mag die portefeuille wel beheren. En dat geeft wel aan dat je als topgemeentebelang een keus gemaakt hebt. Je bent door de kiezers gekozen, de 4e tot 5e periode achter elkaar. En dat betekent ook dat je voor de kiezers ook wat wil doen. Dus pak je de wat zwaardere portefeuilles. Naast wethouders blijken ook sommige partijen in Zeeland goede zaken te hebben gedaan. Zo heeft de SGP ChristenUnie relatief veel zware portefeuilles gekregen, in verhouding tot het aantal kiezers dat ze trokken. En dat heeft te maken met senioriteit. SGP ChristenUnie heeft meer ervaring. Heeft ook meer ervaren mensen die ze als wethouder naar voren kunnen schuiven. Want dat speelt ook wel een rol. Je kunt in de onderhandelingen wel een zware portefeuille eisen, een sleutelportefeuille eisen. Maar dan vragen de andere partijen, en wie wil je daar dan opzetten? Heb je überhaupt iemand, een man of een vrouw, die wethoudersrol kan vervullen? SGP ChristenUnie heeft ook een grote landelijke organisatie, 2 organisaties achter zich, waar mensen getraind worden. Waar mensen getraind worden op kennis, maar ook in het voeren van politieke debatten. Wie maakt in Zeeland de dienst uit? Meer weten? Kijk dan naar de cijfers op de site van Omroep Zeeland. Zo'n 40 boeren hebben vanmiddag gedemonstreerd op Walcheren. Ze reden in kolonne van Grijpskerken naar Vrouwenpolder. De actie van vanmiddag was voorlopig de laatste, omdat het oogstseizoen op het punt van beginnen staat. Ik denk dat we dan op een andere ludieke wijze nog eens wat kunnen doen. Maar ik denk dat we niet te veel tijd kunnen vragen van de collega's op dit moment. Want er moet gewoon werk gebeuren en dat werk kan niet wachten. Op sommige andere plekken in het land blokkeerden boeren een kwartier lang de weg. Dat gebeurde hier niet. Wel stak de kolonne de N57 een paar keer over en dat zorgde voor kort oponthoud. Bij een schietpartij in het centrum van Vlissingen is vanmiddag een man gewond geraakt. Het slachtoffer zou niet zwaar gewond zijn en is met een ambulance naar het ziekenhuis gebracht. Volgens ooggetuigen is hij in zijn knie geraakt. De omgeving is afgezet en meerdere agenten zijn aanwezig. De politie zoekt een man in een rode broek en een wit shirt die met nog 2 anderen zou zijn weggevlucht. Bij een eenzijdig ongeluk op de provinciale weg bij Overslag is vannacht iemand om het leven gekomen. Het gaat waarschijnlijk om de bestuurder van de auto. Het voertuig vloog in brand nadat het tegen een boom was beland. Agenten vonden bij aankomst het lichaam van de persoon. Naar de identiteit van het slachtoffer wordt nog onderzoek gedaan.
En de politie is zojuist ook met meer details naar buiten gekomen over de 2 doden die maandag in een woning in Wemeldingen zijn gevonden. Het gaat inderdaad om de bewoners van het huis. Een man van 61 en een vrouw van 57 jaar oud. Wat er precies is gebeurd in de woning aan het Herdershoefje is nog niet duidelijk. Hey joh, Jip, wat kijk je zit, ga je mee een eindje varen? Een kort en intiem optreden van Bart en Dennis van Raccoon bij de buitendienst van Goes. Daar werd vanochtend een tekst van de Goese band onthuld op de vuilniswagen. De zanger en gitarist vinden het fantastisch. Ik voel me echt vereerd. Na heel lang te hebben gewerkt bij gemeente Goes in een overbruggingsperiode tussen 2 cd's en eigenlijk platenmaatschappijen in. En een warm onthaal ook nog eens. En dan jaren later met veel succes nog steeds in diezelfde band zitten. En dan op de vuilkarren van je eigen lieve, leuke stadje mogen pronken. Ja, dat is wel een eerbetoon. Hoe is dat voor jou? Ja, voor mij geldt dat precies hetzelfde. Ik zie er ook nu al naar uit om op een onbewaakt ogenblik zo'n kar tegen te komen. En dan denk ik, oh ja, toch een warm gevoel in je hart te krijgen van het eerbetoon wat het toch is. Volgens de gemeente Goes zijn de teksten naast een eerbetoon aan de band ook een ode aan de mannen en vrouwen van de ophaaldienst. In totaal komen er 8 verschillende stukjes tekst op de vuilniswagens te staan. En dan was er vandaag nog meer leuk nieuws voor de band, want een nieuwe single, Dans mijn ogen dicht met Mo, is vandaag voor het eerst binnengekomen in de top 40 op plek 29. Grote grijze bollen in een nauwe steeg, een bankstel aan een oude muur en logeermatrassen in een bunker. Je kunt het deze zomer allemaal tegenkomen als je door Middelburg wandelt tijdens de kunstmanifestatie De Façade. Alle kunstenaars hebben zich laten inspireren door één van de 4 vrijheden van president Roosevelt. Vrijwaring van vrees. We staan hier midden in de droom van Kevin van Braak. Het is een veilige haven. Het is een koepel wat je ziet op het talud van het bolwerk. Waardoor je al meteen een soort tribune hebt en een beschermde achtergrond die je hier hebt. Hij wil dat mensen zich hier veilig voelen, vertrouwd zijn. Dat ze hier ook al hun ideeën, hun opvattingen veilig kunnen uiten. En met elkaar in dialoog kunnen gaan. Ja, wat is vrijheid? Hoe sta je in het leven? Hoeveel is jouw vrijheid? Ook de vrijheid van iemand anders. En hoe verhoudt het zich tot Middelburg? De geschiedenis, maar ook het heden en ook sommigen doorkijken naar de toekomst. De kunstmanifestatie Façade heeft kunstwerken verspreid door de Middelburgse binnenstad. En soms moet je omhoog kijken om ze te zien. Zoals bij de grijze bollen van Tanja Smeets. Er komen daar een aantal strengen met deze bollen eraan. En die bestaan helemaal uit bladvangers die je misschien wel kent uit de bouwmarkt. Die worden gebruikt om bladeren tegen te houden in je regenpijp. En het wordt een hele verdichte structuur in de Kuiperspoort. Wat ik een prachtige plek in Middelburg vond. En dit leek mij een perfecte plek, ook rondom het thema, om te gaan werken met die verweving en verbinding van de ruimte. De Oostenrijkse kunstenaar Erwin Worm heeft een complete huisraad aan de monumentale gevels op de balans bij het CBK Zeeland gemaakt. De veiligheid van een huis ontbreekt en dat maakt kwetsbaar. Het is zijn reactie op het thema van de façade. Zo hebben we bijvoorbeeld ook de bunker van het Molenwaterpark voor het eerst weer geopend. Die was vanaf de oorlog gesloten. En Emeline de Mooi heeft een project, die logeermatrassen. En dit is de ideale plek daarvoor. Een schuilbunker met logeermatrassen. Dus hoe gastvrij kun je zijn? Het is een enorme beklemmende omgeving. Het is een uniek plekje Middelburg wat weer toegankelijk geworden is. In de vijver van het Molenwaterpark drijft de installatie Verstekeling Nehalenia's hond. Kunstenaar Warre Mulder uit Henksdijk gebruikte de angst voor overstromingen als inspiratiebron voor dit werk. Deze façade laat heel erg duidelijk zien hoe belangrijk Middelburg ook als speler is geweest in de geschiedenis. En dat vergeten we soms. En door deze façade lichten we dat uit. En de façade wordt morgen geopend. De kunstwerken zijn dan tot begin november in de stad te zien. Met een paar stapelwolken, maxima tussen de 21 en 24 graden en een matige noordwestenwind was het vandaag een prima zomerdag. Vannacht wordt het niet kouder dan 14 graden. Morgen wederom flink zonnig bij wederom weer maximaal 24 graden. Maar daarna wordt het al snel warmer met aan het begin van de week temperaturen van diep in de 30. Smelt weer dus. En tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Nog een mooie avond, een goed weekend en graag tot morgen.